Een gewone dag is het op de Sterrenschool in Apeldoorn. Er wordt hard gewerkt, maar niet zoals op de meeste scholen van maandag tot en met vrijdag. De kinderen hier bepalen sinds dit schooljaar zelf welke dagen en tijden ze naar school gaan. Het is eigenlijk gewoon een normale school, alleen het geeft je meer mobiliteit. Je kan kiezen uit standaardpakketten. Daar heb je de gewone vakanties en flexpakketten. Dan heb je vakanties die je zelf kunt indelen. Nu zijn er volgens mij 2 kinderen op vakantie. Hoe vind je dat? Wel, best wel raar, want dan moet je zelf naar school en zijn die anderen weg. Maar het is wel heel fijn. Dat je zelf je vakanties in kan delen is voor sommige ouders heel fijn. En de buitenschoolse opvang is voor sommige ouders ook heel fijn, omdat ze langer moeten werken. Het hele jaar, dus 365 dagen, is de school geopend van 7 uur 's ochtends tot 7 uur 's avonds. Sommige kinderen krijgen 4 dagen les tot 3:30. De meeste zitten maandag tot en met vrijdag tot 2:15 in de klas. Nee, ik heb geen woensdagmiddag, nee. Gewoon elke dag tot 2:15, ja. Het is alleen in het begin een beetje wennen, maar het is wel fijn. Want het is elke dag zo. En als je het een weekje gedaan hebt, dan ben je daar gewoon aan. Ook is het wennen dat de kinderen niet meer allemaal tegelijk dezelfde lessen en toetsen krijgen. Naast de verschillende vakanties mogen de kinderen ook 4 keer per jaar een snipperdag opnemen. Snipperdag is, dan mag je gewoon een dag vrij nemen. En dan mag je, als je iets doet, dan kan je dat gaan doen. En dan heb je eigenlijk gewoon die dag vrij. De kinderen vinden het ideaal en ook de meeste ouders zijn blij met de andere schooltijden en opvang. Oh, het is wel leuk. Het is ook heel goed. Ik denk wel dat meerdere scholen dit gaan doen, ja. Sinds dit jaar zijn er al 16 nieuwe leerlingen. Deze school, nou, dat is best wel veel in één keer. Dus ik denk dat het wel meer gaat gebeuren. Ik krijg telefoontjes uit Almere, uit Rotterdam, Groningen, Venlo, Uden. Mogen we alsjeblieft komen kijken, want we vinden het een fantastisch idee. Dus binnenkort een sterrenschool in heel Nederland? Ik denk dat je zal zien dat binnenkort misschien over 3-4 jaar, dat er in elke stad wel een grotere stad wel een sterrenschool is.